Yes, buiten van jou 30 graden koud. So, hier ben als het fijn warm. En ik maak een video van peanut zupkerken. En nu heb ik nog een beetje extra tijd. Wat ik nog een schwin video maken van jalapeños. Dat zijn de mensen die de jalapeños krijgen. Dat noemt zich jalapeño poppers. Dat zijn volgestopte jalapeños. Dat zei einfach en dat smaakt zeer schijn. Dat is een beetje wat ze namen appetizers. Beetje verder multi, beetje toefelen. Of je kan het met een multitop eten. Nu wil ik wijzen wat we er gebruiken. En wat we er maken. Zo wil ik wijzen wat we er gebruiken. Hier hebben we 4 gerevene mozzarella kaisen. Wanneer je een kais wil, dan gebruik je dat. Hier hebben we 2 eieren. Hier hebben we onze jalapeños. Die willen we nog alle zoetig nemen. Hier hebben we wat we noemen cream cheese. Schmondcheese of queso crema. We gebruiken om alles eten. Hier hebben we een beetje bacon, dus spaak, rijstspiedige spaakgebroed. Hier hebben we sippelpulver, waar een klein beetje sippelpulver maakt, zoveel als we blijven. Hier hebben we chesnekpulver, garlic powder, zoveel als we blijven, to taste. En hier hebben we dan broodtruimels. Je kan dan zo'n broodtruimels als die wel. En hier hebben we nog een beetje meel. Dat is alles wat er gebruikt. Nu willen we uitmaken. Oké, dan willen we nu afgaan dat interiëren. Hier hebben we dat schmondcheese, cream cheese. En dat past als wij dat gesloten, wo we op de dash zetten, dat het afweken dat, dat het fijn week is. Dan gaat er weer met te arbeiden. En dan doen we een beetje uittrekken met een gaffel. En dan doen we een spaak te maken. En wat cheese. En dat is alle krijgen veel wel. Zo wil je dat leggen. Hier hebben we nog een beetje sippelzout, onionsalt. Hier hebben we een beetje snikpulver, garlic powder, een beetje peper te maken. En daar willen we dat zeer fijn deurgerieren. En die worden wel in een beetje meer spaak maken. Maar ja, kan je niet te veel spaak te maken. Nou, nu hebben we dat smak deurgerierd. We hebben nog eenmaal een klein beetje deurgesneden en dan is dat eruit en de peperschoten dan stoppen. Nou, dat is zeer einfach eruit te maken. En hier hebben we dan jalapeños. Snijden we dus alle den stengel erbovenaf, zoals je zien kan. En daar wil ik het wezen door. Waar we die dan uitnemen. Wanneer je mal een peperschout nemen, dan kan je zien dat het een beetje een feuerachtig. De aken immer is alle neerspekken krijgen op de aak. En dan kan je dat door zeer fijn licht uitschroepen. Waar je dat krijgt wezen, dat zeer einfach. Door kijk maar dat. En dan nemen we dat massa door een beetje ramschroepen. En dan kan je dat zoete fijne uitschroepen. Door kijk maar dat. En hou dat smak rein. Waar je nog helemaal wezen. Krijg op de aak. Door spekken door neer, op alle 4 aken door. En dan komt dat door zeer licht uit. Dat neemt een beetje tijd over, dat schaft. En wanneer je wel een hondje gebruikt, want je dat zeer brandt en doe je dat. Maar dat schaft zeer kraak. En dan zijn we eruit om de vol stoppen. Hebben we dat uitgerierd. Hier hebben we wat we noemen een buttermassa. En dan smeer je dat neer en dan begon het een beetje neer trekken. Dat schaft zeer fijn. Dat niet als je maar als ik dan typisch geleerd, maar als ik met de titel te neemt, dat schaft zeer fijn de volstoppen. We worden nu een titel weer eruit maken en dan later willen we die baken. En weet je wat je met dit doen? We hebben nu niet meer jalapeños, maar wat je doet is dat je dat aan een ding neemt, sogar aan een lusje neemt. Hij dat in de fridge, im ijshop van de week of zo. En wanneer niet, dan doe je dat afvrieren. Dan nächstes Mal, waar je wat jalapeños hebt, dan hol je dat over deel en dan brok je dat. Nu heb je dat eigen dat immer uit. Zeer handig. Oké, we hebben hier een beetje een verandernis. Hier zie ik 2 eieren. We worden nu, en er staat 2 eieren, 1 ei brokken. En dan worden we door van ongeveer een halve kuffel melk maken. Ja, en dan worden we dat zeer fijn slaan. Dat had het vielleicht eerst al wie de melk te maken. Maar anyway, nu wordt het de stad hier. En daar zijn we uit om de jalapeños indokken. Het eerste wat we worden doen is, we worden een jalapeno nemen. Den eerst in meel indokken. Dan bakt het veel beter met de eieren. Waar krijgt het dat? Dan rollen we den hier nog eenmaal aan. Wat je kort, dan laten we den
Een stukje drehen van een stuk 10 minuten. Waar die alles zo staat. Oeps, die moet eerst emmer en meel. Emmer en meel, anders krijgt dat alles los. Ja. En hier aandokken. En dan een meel. Ja. Dan laten we die hier op de zeef liggen. Van stuk 10, 15 minuten. Dat het liep bedrehen dan. Dan blijft het dan hier veel beter aan. Dat is een beetje arbeid, maar wat je gewoon hier waren deze muil bij haft. Oh, back when zijn. Dan hebben we hele dag, mamma mia, daar. Waar die alles zo staat. Dan om 10, 15 minuten we op 3 zijn. Daar, nu gaan we door 10, 15 minuten met bedreigd. Dan doen we de eerste, nu doen we een ei het eerste en een meel. En dan doen we de 3 en een ei en dan doen we een kruimels. Wat je dan hebben een dubbel schaal. Dus dan kliep het maar een kerst aan. Die kan ze verken wel, den aandokken hand treest je wel. En dan ga je ze in de fijne kers boven. En check hem al kraks, dan zeg dat al. Die bedrijven door wat we daar gaan. Dan doen we het eerste een eier en dan een meel. Dan waren een eier en dan een kruimels. Kraks staat. En nu wordt alles staat. En daar willen we die baken. Wie worden die van jou baken en er staat broden. Dat smaakt zeer schijnbaar die broden dat. Maar van daar willen we den kliep het anders rijden. Wie worden die baken. Moet zijn voor dat wat smaken. We gaan die nog kemmelij gemerkt. We gaan die iedere moet jaren. Zo, ik leid dat wat zeer schijn smaken. Daar, kijk je mal, nu liggen die plastikjes hier alle. Nu worden helemaal een stuk 10, 15 minuten bedrehen. Dan zijn die rijdt te baken. En weet je wat, meeste mensen die leggen alles je brood. Dat smaakt ook schijner, maar we worden die van jou baken. Maar we willen gaan dezelfde smaken als wanneer je brood zijn. So wat we hier hebben is, we hebben hier spray. Dat is canola oil en je kan ergens schmutzbrokken wat je wil in een spraybottel. Om dat dan sprayen. Dan bepenselen wij niet, dan rubbel je al dat kruimels af. So we worden met dit besprayen. Is van boven is dit. En dan worden die zeer naadjes omdraaien. Met een ei, die willen we niet zooien. Krijg zo. Dan doen we die andere zijde ook zo stort besprayen. En wat je daar wordt een beetje smaken is wanneer je brood zijn. Dan zijn die vielleicht lang niet zo schmutzig. Maar wanneer het vat raak is, dat schooft die brood. Maar dat wordt dan kraak hersteld. Doch, nu doen we de beide zijden zo met besprayen. En dan brengt het alles zo smaken. Als wanneer je brood zijn. En nog een ding wil je zeggen. Mij wordt gezegd. Jalapeños wanneer die te zeer branden. Dan laat je die eerst, waar die gaan uitgenomen. Den halve stunde en mij liggen gaan, dan denk je, dat brennen je eruit. Dus dat zou zijn niet, weet ik niet, dat kan uitgevangen. Maar kan je dat maar proberen, dan laat me weten. Nu willen we die am oven nemen, 400 graden Fahrenheit. Maar die fijn bruin zijn, dat dat thuis vangt op een beetje onderuit te gaan. Zo, ik wil je zeggen wel aan dat je dit hebt. Oké, nu hebben we ietsje hier opgehaald met 400 graden Fahrenheit. En nu willen we die ernaast staan. Moet zijn wordt hij wat lopen, want dit is waar eruit komt, dat kleine plasticjes. En nu mochten vielleicht wonderen, maar merkt die mens den oven niet rein, wat je kwart ik heb geproefd. Dat is hier zo al je bakken, al je brood, ik kaf met in zo staat en ik heb al ramgeschiet en ramgeschaft. Ik weet niet, wat hier rood hebben we een oven rein te merken, maar hier het wel komt zelf staan, dan loopt me weten, maar wat niet dan bakken we zo sterk. Schaft ook. We hebben nu 15 minuten gebakt. Ik heb die groot omgedraaid. Zij zijn die vangen om weer bruin te worden. Zo nu nog een klein beetje alleen. Nog helemaal stuk 5 minuten. Zo 10 minuten en dan zijn die eruit. Vangt aan smakbruin te worden. Ik lees dat meest eruit. We hebben nu 15 minuten. Ik heb die al een beetje omgedraaid. Je oven bakt vielleicht anders zijn, maar dat een beetje oppassen. Oké, we hebben nu 20 minuten gebakt. Wow. Vangen een beetje de thuis eruit te kwalen, ik check hem om. Oh, wat zei er schijnt inderdaad recht zo schijnt. Zo 400 graden, 20 minuten. Dus je zijn kan, die gaan al een klein beetje zich bepoept, maar dat is nou, dat mag erst normaal. Dat de lospeel. Papa. Nu worden we middelen afschalen en nou wel de smaken.
Oh, dat riecht schön. Na, nu kijk mal. Mi laatste, mi heeft dat van der geglakt. Die hangen der, die wordt er dan kan blijven. Da is het bloß kraak, dat het mij veegesteld had. En nu zijn we dan zo weit als wie dat wel. We worden die een klein beetje auftellen, wenn die zijn sehr heute, en daar willen we die smaken. Nu kijk mal. Heeft mij sehr geglakt. Viele mensen dan immer broden, dan blijft het vaart, aber das ik würde von dir backen. En ik würde sagen, die schmecken vielleicht mehr schöner. Die sind nicht so schmutzig. En met dat smaakte en alles, dat schmeckt sehr schön. Du sagst Menschen, oh, was mit so einem Schmontteig, oh, das wird nicht nur schön schmecken. Proef das mal. Ich wollte sagen, das ist meistens eine Krankheit, da kommen die meisten nicht von los. Die schmecken sehr schön. Proef das. Und dann muss noch mal was Frisches proeven. Das ist einmal euer Geschmack, und ich lege das euer. Und hier bei es von unten und waren lustige Weilgekäse mit Speck, dann Tee dort. Aber mit den Kremels und alles eindocken, dann zweimal eindocken, dass die jetzt in der Fan dicke Kerst haben. Nu werden die mal schmecken. Das ist ein bisschen Appetizers, zum Grot so ein bisschen, oder die kann, der eine Schiebe haben, mit eine Itchak-Schmon verschobeln, Tieltje, wo immer. Schmecken alle wegen Schein. Nu werden die mal schmecken. Wow! Ik lijk wat ik helemaal meer brood en vader. Ik wil het best allemaal baken. Sehr fan. De crèmes bleven ze fan aan. Hier van Struklamp bij de Wistland. Zoek de merk nu op. Ik weet alleen nog wat waard. De vrouw wil ook nog wat. Dit is met huid. Maar zoals ik zei, proef dat maar. De jalapeños wat ik schon uitgenomen, die een halve stunde meid liggen hebben, die mensen zeggen, en je dat stukje eruit. Mag zo zijn, loop je weten. Sehr fein. Guck, die merken das auch, loop je weten.